Een 16-man sterk rechercheteam docht onderzoek naar wat hem sneun in een wenning in de Ljouwerwijk de wielerpalen ook correct afspelen had. Een jonkje van 8 mannen rekken daarbij zwier verwoenen. De opa die is met het gewonde babytje naar het ziekenhuis in Leeuwarden gegaan. Daar is ook de melding vandaan gekomen dat er mogelijk iets ernstigs aan de hand was. Ja, en toen is eigenlijk het balletje gaan lopen. De poppen had letsel onder holle en werd oerbracht naar het ziekenhuis in Greens dat het baasje letter die jong versteert. De 24-jarige alleenigstaande man werd aangehouden. Voor mogelijke betrokkenheid bij de dood van het babytje. Ja, en wat dat precies is geweest, dat moet uit het onderzoek naar voren komen. Hoe ziet het onderzoek er nu uit? Nou, het onderzoek richt zich natuurlijk allereerst op de moeder. Die wordt op dit moment ook gehoord. De andere personen die in die woning waren, die worden op een later moment gehoord. Maar die maken onderdeel uit van het onderzoek. Als we met iedereen hebben gesproken, pas dan kunnen we exact zeggen wat daar gebeurd is. Maar zover is het nog niet. Hoe de doodsoorzaak van de poppen wil de politie vanwege het onderzoek nog niet kwijt. Wel binnen ze drokdwaande met buurtonderzoek. Nou, op het moment dat zo'n verhaal in een buurt gaat rondzingen, ja, dan doet dat iets met een buurt. De verslagenheid is er. Het heeft natuurlijk alles ermee te maken dat de moeder is aangehouden, het babytje is overleden. Ja, dat is natuurlijk heel triest.